In een groot part van Noord-Nederland wie kaasboer Siebren haast 30 jaar een bekend gezicht. Doch moest het bedrijf faillissement onvregen. Adviesverkeerder Arjen van der Wal van Gariep wie het een kans. Die nam het bedrijf graag oer. Nou ja, dit betekent voor ons wel een mooie groei. Ik van het bedrijf zelf, is klantenbestand vanzelfs. En werkgelegenheid. Ja, dus best belangrijk voor ons. De kaasboer is best wel een begrip in Friesland. Noordoostpolder komen ze ook al heel lang. En we willen graag een stukje continuïteit houden. Ik van het bestaande klantenbestand. En dat kunnen wij mooi inpassen in onze eigen bedrijfsstructuur. Maar die kar wie net voor het dagelijks maken. We hebben wel eerst goed thuis even maar online. Het is best een grote stap natuurlijk. En we halen een hekel aan om pinehollen. Dus we dachten, als we je pinehollen verkrijgen, doen we het net. Maar alles afwegende, ja, zo wie het zonnig tegemoet. Van der Wal is impeteer met een tal meewerkers van kaasboer Siebren. Die zocht dat ze oer willen naar zijn bedrijf. En dat is ook voor de klanten noffelijk. Kaasboer Siebren die werken heel prettig met WhatsApp. En die had dus een bericht, de doorredingen aan al hun klanten. Maar het bericht dat per medio augustus de activiteiten voortgezet worden. En vanuit het bericht een heel positieve reacties kwamen. We gaan werken vanuit Gariep inderdaad. En we zijn bezig om een dependance te openen in de regio van Sydney. En zo kunnen nog alle regio's verzoenen worden van een lekker stukje tsiers.